en heren, we zijn heel trots dat ze hij zijn. De eerste artiest hij bij de Top 111. Neem eens minder als Proef maar. Yay! Welkom. Hallo. Welkom. Hi. Dankjewel. Ja, leuk dat je het er ziet. Helemaal nog Panningse het Kapelse afgereisd door de sneeuw en de ijs heen. Ja, doe heel graag. Ja, dat vind ik leuk om te horen. Hoe ga je er met deug? Ja, goed hè? Ja. Zie je rond en gezond. Ja. Toch? Ja, nou, fijn zijn we, dankjewel. Ja. Hoe heb je het LVK-gebeuren beleefd op deze manier? Anders. Ja, heel Ja. anders. We hebben ben ik nog huurbaar? Ja. Oh ja, oké. Ik val weg op de monitor. Maar we hebben het eigenlijk thuis beleefd. En we waren wel bij elkaar en we hebben televisie gekeken en Tamara zaten achter Zoom. Mhm. Nee, het was even goed spannend. Wel een andere beleving. Normaal, je stut veel liever in de tent. Maar, Dat geluivig, ja. Ja, het was iets, hè. Ja, toch een beetje vastelovend. Ja. Ja, het nadeel is van tevoren kan je natuurlijk een liedje 10 keren promoten, overal zingen. En ja, dit was echt anders, hè? Ja, dan werd ook wel mensen van het liedje vinden als je live doet. En Ja. nou hebben we eigenlijk een flauw idee. Dus in ieder geval, we zijn wel blij dat je toch hij is iets gekomen. Welk nummer wilt je voor ons nou als eerste gaan zingen? Ja, dan beginnen we ook met het LVK-liedje van dit jaar. Die hebben we bijna niet gedaan, dus dan, dan werd het toch te vuur op hier. Ja, dat vind ik leuk. Dan gaan we dat doen. Dames en heren, mogen een hartelijk applaus. Die mensen die hij zien, en dan zien er maar een heel paar. Hij op onze bühne. Proef maar! Ja, dankjewel. Stilte die te staren, maar in gedachten blijft meeplaren. Al wat recht toe aan is, gooit hij het liefst over een andere boeg. Luistert zee te leven, loopt er de sluten maar kleur geven. Kanonnen vol confetti, schiet zee nooit genoeg. Als het leven lukt de liefde voorop. Zo kregen ze elkaar niet meer uit de kop. Dag en nacht ben je twee werelden huren. Daar gaat ie! Waar vaste loven nooit gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder stil. Waar vaste loven nooit gewoon zal zien. Maakt niet uit wat je doet met een dagen tot verruut. Aan de kant het hete kieken, van het kleine te genieten. Een map vol mooie momenten, opgeslagen in symbool. Dansen door de dagen is zee op de joeks aan het jagen. Van alles wat verandert, slukt de hart altijd op hoog. Als het leven lukt de liefde voorop. Zo kregen ze elkaar niet meer uit de kop. Dag en nacht ben je twee werelden huren. Oh, vaste loven nooit gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder stil. Oh, vaste loven nooit gewoon zal zien. Maakt niet uit wat je doet met een dagen tot verruut. Samen steeds op zoek naar de verschillen. Wat de vaste lovend maakt, zoals wij willen. En kom maar. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Vaste loven nooit.
Als je doet met een dagen tot verruust. Jawel, daar waren ze live in de studio. Dankjewel. Dankjewel. Tamara en Stef. Stef, hoe kom je eigenlijk aan die inspiratie allemaal voor die liedjes? Ja, het is vooral veel andere muziek luisteren. En als ik dan wat blazers huur die ik van denk, oh dat klinkt wel lekker. Dan denk ik, oh dan moeten we iets, kunnen we dingen aan veranderen. Of dan denk je van, oh die klanken, die pakken we dan en dan maak ik er eigen muziek van. Is dat een bepaalde genre waar je dan naar luistert? Of is dat gewoon spontaan wat er binnenvalt? Nee, dat kan al van alles zien. Hoeft niet eens per se carnavalsmuziek te zien eigenlijk. Kan ook gewoon popmuziek of echt jaren 60 muziek. Ja. Echt, ja, dat is echt verschillend. Tamara, doet je zelf de tekst mee maken? Ja, eigenlijk ben ik van de tekst en Stef is van de muziek. Oh, dat is goed verdeeld En dan. dat is een hele mooie combinatie. Ja, dat is wel te zien de afgelopen jaren natuurlijk. Hè. De inspiratie voor dit jaar, dan vastenavond is anders als anders dit jaar. Dat hebben we al heel druk benoemd ook in de uitzendingen. Ja. Maar hoe kent je toch de inspiratie uithalen dan om toch een nummer te maken zoals wat je nou gemaakt hebt als vastenavond? Ja, moet ik eerlijk zien, was ook wel moeilijk in het begin, hè? We hebben ermee gestruggeld, hoor. Van, oké, gewoon een liedje maken. Daar waren we al vrij snel over uit van, ja, dat doen we. Want we willen toch vastelovend brengen. Ja. Want dat is een gevoel, hè. Ja. Daar kunnen meer met dan alleen maar met de kroeg in. Maar toen dacht ik van, ja, wat dan? Ja, en toen corona gerelateerd vonden we dan ook, gaan we zelf, voelden we onszelf niet helemaal goed bij. En toen hebben we eigenlijk, uiteindelijk zien we toch... We zijn de romantische hoek ingedoken. We Ja. dachten van, ja, we vertellen een verhaal over twee mensen die op hun eigen manier vastelovend vieren. En waar je ook merkt dat vastelovend echt een gevoel is. En dat schreven we in een liedje om. Maar dat, waarom dan in een auto dan door de hei volgens mij was het rijden? Ja, dat was gewoon mooi. Ja, dat geloof ik, ja. Nee, dat was het stukje liefde, het stukje rode draad door het verhaal. En ja, dat was, we hebben heel veel lol gehad met het maken van de clip. Dat geloof ik direct, Ja, dat geloof ik ja. direct. Ik kon er toch niet vanuit dat je voor één nummer heen naar Kapel ziet gereden? Nee, of nee, zo? weet Nee, ik gelukkig. We doen er nog meer, hè? Ja, we Ik valt pak op rij mijn maar. gitaar erbij. Oh, we gaan live gitaarspel erbij. Tamara, ik heb een vraag in. We hebben luisteraars die hebben wat ingestuurd. En misschien is het een vraag wat ze denkt van, waarom dat nou precies? Maar Bjorn en Mieke komen uit diezelfde regio. Ja, ja. En dan wordt wel eens gezegd, de volgende Bjorn en Mieke, stoort dat zo'n uitspraak? Huurt je dat dukker? Dat Lies vraagt dat namelijk. Nee, dat valt eigenlijk wel met dat we dat heel druk huren. Vinden we ook helemaal niet erg, hoor. Dat zien we als Nou, een dat is groot altijd zo'n compliment. gevierlijke vraag, hè? Ja, dat is helemaal niet erg dat ze dat vragen. Dat is voel ons vereerd dat ze het vragen. Maar nee, ik denk wel dat we echt Prüfma zien. Dat we toch net wat anders zien. Ja, we hebben denk ik een andere sound dan Bjorn en Mieke. Mieke is Ja. wel familie van ons. Ja, Ah. klopt. Achternichtje? Ja, of achternichtje, zo, ja. achter, iets in die richting. En heb je prot je dan nog om even door. Prot je dan er samen ook over die liedjes die je maakt en die hun maken van, dat vind ik niks of dat vind ik wel leuk of hoe heet Ja, dat? we hebben het er wel Nou. over, maar dan drinken we vooral een borrel samen. Ja, precies. En we zitten samen met Roel en Jules, dus de studio waar we het ook opnemen bij Line 29. En daar zitten Bjorn en Mieke ook bij. Dus de Oké. lijntjes zijn wel heel kort Ja. tussen elkaar. Dus nee, dat sneed zich niet echt. Nee. Oké, dat is fijn om te horen, want dat kost natuurlijk. Dames en heren, ik wil Geer weer de microfoon aangeven aan Prüfma met het volgende liedje. Ja, we doen een liedje wat we vorig jaar... Wat we vorig jaar met de vastelovend gedaan hebben. En dat wat we doen om een beetje dat gevoel wat we toen hadden, een beetje terug te krijgen. Een bekende. Een bekende. Speel maar gewoon, Stef. Ja, we willen er niet meer bij je vertellen. Nee, dat hoeft niet. En toen ik nog zo klein was, van het leven niks begreep, maar speelde ooit en slee. Toen ik nog zo klein was, maar ik op de tienen moest gaan staan, en te kijken naar de maan. Witte strepen in de lucht, gekneepte ogen half dicht, elke wolk was een gezicht. En s'avonds later hoor nog even en op bed. De raam weer op, geen slaap en de hemel was verroeid. Mist hing op het land. S'avonds later stond de pier in brand.
Je kost oren dromen. Je waart een baas van iedereen. Vocht met de sterkste alleen. Lang moet liggen in het gras. Gerookt in asfalt en de zwaai. Als het pas geregend heeft. Je had een maar meer die een ding druk. Groter weer, maar wat je ook deed. Echt veel ouder wordt niet. En s'avonds later nog even en op bed. De raam niet op, geen sloop en de hemel was verroeid. Mist hing op het land. S'avonds later stond de pielie in brand. En s'avonds later nog even en op bed. De raam niet op, geen sloop en de hemel was verroeid. Mist hing op het land. S'avonds later stond de pielie in brand. Dames en heren, dat was het tweede nummer van Preufmerk. Dankjewel. Je wordt er stil van. Ja, een geweldig nummer natuurlijk. Ja. Waarom dit nummer? Ja, normaal gesproken dan hebben we in onze set, als we op het podium staan, ook een akoestisch nummertje erin zetten. Omdat we gewoon vinden dat er het klein maken, het akoestisch maken, dat doet zoveel in de zaal. Dat geeft samenhorigheid, dat werd knus. En Vorig jaar stonden we in een kelder. Dus in de jeugd, zoals in Hergersum was het, hè? ja, de eerste keer dat we daar kwamen, wisten we helemaal niet wat we er allemaal verwachten. Ja. En toen op een gegeven moment zeiden ze van, kunnen jullie dit liedje spelen? En toen speelden we iets van Rauwe Herzen natuurlijk. Ja. Peel in brand. En dat was echt, de hele zaal stond op de kop. Dat was echt... Ja, Geweldig, niet op de toch? kop, maar het werd gewoon stil. Ja, precies. dat voelde alsof het gewoon... Ja. ja. En Dus, dat, Maar dat liet me toch wel kicken als artiesten zien dat als ze op een bühne staan en dan 5000 man of 6000 man of het nou 100 man zien, dat maakt niks uit, maar in ieder geval voor zo'n mensen te mogen spelen Ja. en zingen met zo'n dag. dat is super mooi om te mogen doen, ja. Ja, absoluut. Wat zijn nu ambities? Wat wilt je samen nog verder met zingen doen? Wat wilt je zelf? Nummer 1 LVK sowieso halen? Of? We willen, heel mooi zien. wat we werden, dat maakt niet uit, maar we willen een keer echt een winnaar schrijven. Ja, en of we dan precies. winnen, dat maakt niet uit. Ja. Maar ambities. We willen gewoon lekker met vastelovend op het podium staan. Ja. En nee. Maar waar haalt je de energie toch vanavond? Als ik ook zie springen, een hele set op het podium en denk van, nou 1 nummer, nou dan is de leeftijdsverschil wel groot, dan ben ik gaaf. Maar dat energie heb je voldoende zo. Hè? Ja. Wij vieren al carnaval van jongs af aan natuurlijk. We hebben het met de paplepel hebben het ingegoten gekregen. Ja, dat is Dus wel mooi. misschien heeft het toch mee te maken dat we met de vastelovend net iets extra energie hebben. Dat Nou, zou kunnen. Ja. Dan hoop ik toch nog een klein beetje energie over hebben. Want ik heb gehoord dat je 3 nummers gaat zingen. En ik hoop dat het nummer is van vorig jaar. Zo toevallig. Tuurlijk. Het verlangen vind ik naar de leuk. vastelovend. Ja, Nou, inderdaad. voor u de buun. Dames en heren, nog even een applaus. Hij in de studio wel bijna nemen is, maar zien ze. Preufmerk. Dankjewel. Eerst later. Ja. De slaap in mijn ogen, weet ik dat ik weer kan dromen. Over word ik nog lang. Zwervend, ja, ik rennend door de weken. Zoek iets wat de tijd kan breken. Wachten duurt mij veel te lang. Volle pleinen, joekskapellen, dat is waar ik nou wil zien. Vastelovend, kom meehalen, kan dat misschien? Oh. Ik wil eerst later, ja la later. Als we samen gaan, Dan zit op de sterrenstoel nog later. Ik wil eerst later, maak het net tot vroeger later. tel me Af, maar verruut tot een titel niet minuut nog later. Knagend kriebelt hij in mijn keuken. En dan af en toe
hoe dan lukte. Gedachten ver van mij vandaan. Denk ik aan sluiten, gekleurd van binnen en van buiten. Die samen schavelend gewoon zoeken, wachten nu zoveel te lang. Volle pleinen, joekskapellen, dat is wat ik nou wil zien. Vastelovend komt meehalen, kan dat misschien? Ik wil eens laten, ja la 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 laten. Als we samen gaan, als ik tot de sterren stop, Nog laten, ik wil eens laten, maak het net wat vroeger laten. tel niet af, maar Niet tot een titel, niet nog laten. Oké, mensen thuis. Vastelovend, kom meehalen. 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 Kan dat misschien? Ik wil eens laten, ja la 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 laten. Als wij samen gaan, als je tot de sterren stort. Nog laten, Ik wil eens laten. Maak het net wat vroeger laten. tel niet af, Maar we niet tot een titel, niet nog laten. Yay! Dankjewel. Dat was heel in de verte, maar dit ben ik. Bedankt voor het komen. Ik vond het echt keigezellig. De energie hebben wij weer terug in de studio. Bij de Top 111, bij Omroep PNM. En ja, ik weet dat je ook weer door moet naar een volgende optreden heen. Dus ik wens ook heel veel succes met deze Vastelovensdag. Hoe angers die ook zien, zoals ze gewend is. Ja. En nogmaals bedankt voor het komst. En we gaan heel snel verder met de Top 111. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Dames en heren.